Hoppakee. Goeie. Hoi. Je ziet erin parkeren, meneer? Ja. Ja? Wat is net allemaal nog hier, hè? We kennen gewoon de oorkant, hè? De oorkant is parkeren. Daar kun je van lang parkeren? En langer. Hoe lang? Hier is een uur. Ja. Daar kun je 3 uren voor de helft van de prijs, denk ik. Oké. Dus dat mag je wel wezen. Leuk. Ja, dat is een goede. Ja, maar dit breek ik nog mee in rekening. Ja, oh ja, als je dan mag het net voor je door, ja, hè? Nou, succes, hè? Ja, dankjewel. Hoi. Geweldig. Zo, nou, hartstikke leuk dat je me even jongen naar je video van de Friese Vlogger. Elke dag weer naar je video. Het wordt hartstikke bedankt voor alle fijne reacties die ik gekregen heb. Alle lidmaatschappen die erbij kwamen binnen. Alle mooie super thanks reacties die ik gewoon had. Het is fantastisch. Hoi. Proost, hè? Hè? Kijk even tussendoor, hè? Zo. Ah, maar kijk. Ja, kijk even tussendoor zo. Oh, lekker warm hier trouwens. Ja, heerlijk. We hadden de mantellamp in Wat moeten is het? zetten. Oh, zo, je gaat de wandellamp bij nog. Waar zit die? Die zit hier boven, denk ik. Oh, daar. Oh, zo daar. Zo, lekker warm, jongens. Hey. Ja, sta ik er goed op? Ja, nou wel. Is het lekker? Roos, jongen. Ja, heerlijk. Ja. Wil je ook eentje? Nou ja, ik ben er bezig, hè, dus ik hou eigenlijk geen tijd voor, joh. Even hier. Nou, geen Ik tijd. moet vloggen, jongen. Ik moet vloggen. Kan ik Ja. vlaggen tijdens het bier drinken? Wat zei Ja, je? wordt de vlog Vlaggen tijdens het bier drinken? wordt de vlog alleen maar Ja, bezig. ja, dat is ja, nee. Maar als ik een begin te bier drinken, dan ga ik echt bier drinken. Dan ga ik niet meer vloggen. Dan ga ik niet meer werken. Ik heb maar één ding tegelijk. Ja, maar dat gaat alleen eens toch maar makkelijker. Wat Als je, zei als je onder het werken wat biertje bier drinkt, gaat alleen maar makkelijker, lijkt het me. Ja, maar ja, je moet ik gaan rennen, maar je moet ik gaan rennen. Hè? Je moet ik gaan rennen. Ah, kroep ik en ik wel. Ja, oh, dat weet ik niet, joh. Dat, je mag al weekend, hè? Helemaal weekend. Ja. Ja. Maar krijg dus je tentamens maken, dus Oh. mag je een beetje vieren. Ja, is slagen. Dat is een overal. Welke school dan? Welke school zit je dan? NHL. In heel welke opleiding? Maritieme techniek. Maritieme techniek. Ja. Oh, wat leuk. Je bent, Echte scheepsbouwers. echte skatebouwers waren je, ja. Maar je bent dus de takkomst van de maritieme techniek, zo goed. Die zit hier. Nee, zit hier bier te drinken. Ja. Jongens, je moet iets erin van, ik zal even vlaggen, ja? Oké, hoor, dat ik weer, ja. Zo, ja, dan gaat het. Zup. Geweldig. Nou, vanmorgen regende het al. Toen had ik al even een video-opname van een loopje van de Possenparkwijk naar het Cambuurstadion. Die komt morgen online. Als je nou Joert al zien was, dan moest je even lid worden van de Friese Vlogger. Dan kun je het abonneren wezen, maar dan kun je ook lid worden. Dat kost €1 voor je per maand. En dan kun je sommige video's al jij zien. Ah, goeiedag. Ja, zeker. Ja, hallo. Nou, waar ben je hem? Hoi, Hoi, waar ben je hem? ik ben Amber. Oh, ben je Amber? Oh, leuk. Ja. Zeg je Amber of Amber? Amber. Amber, ja, sommigen heten Amber en dan moet je Amber zeggen, toch? Ja, dat is het niet. Dat ben jij niet. Nee. Jij bent gewoon Amber. Ja. En wat zijn jullie aan het doen? Zitten. Niks Hè? doen. Niks aan het doen? Nee. Oh, je zit een beetje aan het hangen hier. Ja. Oh, goeiedag. Hallo. Ja, inderdaad. Ja. Je bent lekker aan het eten hier. Ja. Ja. Lekker, lekker de beurrek. Zie ik wel. Oh. Goedendag meneer. Zeg? En waar ben je ook? Ja, je ziet ik wel wat eerder, maar. Oh, zo. Die moet er een kaartje uitgeweten. Oh, zo, op die manier. Nou, veel succes, hè? Ja, bedankt. Ja, hondje. Hoi. Heel apart. Nou, goeiedag meneer. Lekker eten. Ja, gewoon. Smaakt het? Jawel, absoluut. Ja? Hoe is het met jou? Koud. Koud, ja? Ja. Maar hoe gaat het op het moment met de... Zit je een beetje te plakken? Nee, jongen, te plakken in de nachtopvang? Ja, ik kom de nachtopvang, maar ik heb een oorplakje buiten mijn tent gevonden, werkelijk tent opgezet. Oké. De nachtopvang is bloeit net alles. Nee, het zijn wel, hè? Dat is net... Nee. Nee, Dus nou. af en toe sliep ik daar buiten. Maar ja, met dit waar, toch maar naar binnen. Ja, snap. Ja, mama, het weer de warme jasses. Ja, ik ben nog steeds verveeld. Ja, dat snap ik, ja. Ja, Maar ja, het is net dorst. nee. Nou, lekker eten, hè? Ja, hey. Hoi. Doei. Ja, die meneer hier kan het iets niet kan sprutsen op... zie dat ik op een stip te vreden om geld voor de nachtopvang, hè? Goeiedag meneer. Goeiedag. Zie je ook in het filmfestival aan, hè? Een filmfestival vanavond? Nee, hier in het filmfestival. Oh, nee. Harmonie en overal. Ik ga vanavond naar de Elstede. Oh, gaat u naar de tocht? Ja, naar de tocht. Oh, Ja. nou zin in? Ja, zeker. Ja. We slapen naar Giro in Waar komt u vandaan dan? Monnikendam, Volendam. Ah, oké. Oh ja, in Noord-Holland. Ja. Ja, nou, wat verwacht u ervan? Ja, vlag wel wat eigenlijk. Ja, ik denk wel dat het leuk wordt.
Ja. Wat vindt u van Leeuwarden? Ja, heel gezellig. Ja. Ja. Kijk ervan op. Ja, oh, kijk ervan op. Jij had het niet verwacht. Ja, wij mogen mee met hem. Oh, je mag mee. Oh, Wij nou, dat is wel mogen mee. netjes. Dat is wel aardig van hem, hè? Ja, zeker Ja, hij weten. betaalt ook? Of, Sorry? hij betaalt ook? Nou, nee, er zit een ander verhaal achter. Oh. We waren 50 jaar getrouwd. 15 jaar oud? Dan Ja. gefeliciteerd. Dankjewel. En we hebben dit dus eigenlijk met mijn zus. En we Ja. hebben het dus van de familie gekregen. Oh, wat aardig zeg. Ja, en nou, we hebben haar ook gezellig meegenomen. Ja, oh, maar dat is leuk. Ja, daarom. Het is gewoon echt even een feestje ook, wat We dat hebben er betreft. echt zin in. Dus, Ja, snap ik. Heel bijzonder cadeau. Ja, mooie aanleiding. Ja, Ja, 15 jaar natuurlijk- getrouwd zeg. Dat is ook al een mooie pose, hè? mooie tijd, hè? Ja. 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 Jeetje, hoe krijg je dat zo voor elkaar? Want ja, er zijn ook mensen die gaan wel eens wat uit elkaar. Maar wat is nou het geheim dan voor 50 jaar Wat bij het elkaar geheim blijven? is, ja, maar niet al te moeilijk doen en haar een beetje respecteren. Wat zeg je altijd? Oh, Ik maak nou, hem op. Ik maak hem op, zegt ze altijd. Ik maak hem op. Maak hem op. Nou, wat is dat nou dan? En dan moet je je toch aan je woord houden. Hè? Geweldig. English, oh English, yes, yes. Where do you come from? Germany. Oh, Germany. Yeah. And what brought you here to Leeuwarden? Studying. Studying. Oh, and Yeah. what do you study? CMD, Communication Multimedia. Ah, yeah, I know it. We have a how do you call it? A stagiaire from that opleiding. Oh, okay. Yeah. And what are you eating right now? Kibbeling. Kibbeling. Yeah. Is it? Can you get it in Germany too? Kibbeling? No, But it's so good. Yeah. What do you think of the kibbeling? that's great. Amazing. Yes, it's the best you can get here in Holland. Yeah. Or? I see you have a lot of. Well, I don't really have a Champignons. lot, but he has a lot. Oh, why? Yeah. What are you going to do with all those champignons? Yeah. Yeah, it's for like the whole week. Because here it's the cheapest, like way cheaper than the supermarket. So But do you eat so much champignons? yeah, Yeah. Okay. I do. There's like a German dish we always used to cook together, Yeah. and it involves like a lot of champignons. So we eat them. Weet je wat me nou opvalt? Hè? Het is volle drokker als vorige week. Ja. kan Nou, dat? binnen een moment of na, zo, het was het was hartstikke rustig. Ja, dat is vanmorgen einde natuurlijk. Ja, wel. klopt. Ja, absoluut. Ja. Nee, maar er is ik vol meer kraam, mag ik het idee. Daar is het ook druk in, want het is drukker qua bezetting dan normaal. Ja. Ja. Ik ben een paar terug van vakantie, dat speelt ook een rol. Een paar die vorige week net niet gingen, die zijn nu wel gekomen. Hè? Dus Ja. het waait vandaag ook wat minder hard. Een beetje regen op de markt is niet erg, maar als het ook nog wat stormt erbij, dan dat is een verkeerde combinatie. Dan heb je maar minder weekend zoek denken. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ja. Kun je dat vernemen dan in de verkeer? Of, Ja, het was qua markthandel was het dramatisch slecht de hele week al. Eigenlijk de hele maand. Ja. Verdorie. Ja. Hè, verdorie. Dan kun je naar de voedselbank toe en dat soort dingen. Nee. Dus dat is, dan eet je ook wel door, denk ik. Hè? Ja, in plaats van een biefstuk wat dat de gehaktbal. Ik hè, zeg- dus, Dan wordt op snijs geen vlees, denk ik. Nee. Dan wordt het niet gevliegen. nee. Kom je hier uit de auto net? Zeker. Ja, je bent louter? Nee, Nee? nee. Wat ben je dan? Hè? Een waardpiek. Oh ja? En daar kom je nu de waarden, hè, wij? Ja, dakken maar waarden. De dakkemerwaarden. Ja. Wat ben de dakkemerwaarden? Dat ben je dan de dakker? Ja, tuurlijk is het weer dakken. Een beetje domme vragen, jongen. Ja, goeiedag even. Mag ik ook op de vlog? Is dit Jawel, ja. Voor wat is Ja. het? Wie is het? De Frieske vlogger. Hey! De Friese vlog? De Frieske vlogger. Oh, dit ken ik. Dat ken ik. Ja? Wat is dat? Dat ken Dat is ik een net. YouTube kanaal, de Frieske vlogger. Oh. En dan praat ik met mensen op straat eigenlijk. Oh, hallo, ik ben het dan. Wat Sorry. vraagt u dan? Ja, ik vreeg je van alles. Ik vreeg, versta je Friesk? Ja. Ja? Praat je met Friesk? Nee. Nee. Nee? Nou ja, ik vreeg wel Ambitie. bijvoorbeeld wat je in het weekend waan. Suppen. Suppen. Wat? Een soort van poging om Fries te praten, ja. Heel goed. Suppen. En ik ga weer andere vrienden zoeken. Doei. Wat doen we in het weekend? Ja, wat ging je van? Nou, even shoppen en nou, we doen niks. Nou, dit was een mooi interview. Super. Oké, nou, Jen, hè? Wat Noffelijke dij. Ja, Ja, noffelijke dij. Hoi. Dat zei ik hier in de reacties. Dat zoek jij er al een keer, Jen.
Hoi, hey. Hey, waar gaan we dan? Ja, we gaan op stap. Hier op stap, waar gaan we heen, jongens? Hier naar het terras. Welk terras? Ja, dat vind ik wel leuk. Hé, wie doet het welk terras? Kom ik nog een keer in de vlog? Ja, de vlog, ja, Friese vloggen, hè? Geweldig, hier kunt het wel aan. Hoi. Hoi, Jen, hoi. We zijn ook al in de reacties van Gino naar Pateta, want die bestaat het hier 2 jaar hier in Ljout. Maar ik dacht van, die bioscoop, die naaien dus, hè, die Pathé, die hier al 2 jaar al, hè? Die al 2 jaar iepen. Dat moet zakken, want ik denk dat de iepen nog hier in tijdens corona gebeuren. Dus dat er toen er alweer. Iets meneer. Maak je wat vregen, hè? Had een lekker bal, maar... Ja, ik zie je gewoon een lekker bal, ja, hoe kan dat? Ja. Ben je er ook glas in de fietsen? Ben je er ook glas in de fiets? Nee, dat net nee. Maar het was er wel nog. Nee, ik ga met zijn video, ik ga een YouTube kanaal, de Friese vloggen. Oh, oké. En dan praat ik met de meesten op strijden. Ja, dan mag je in de oren van. Oké, ja best. Dan zie ik een oor in op. Daar is een feestje ook wel. Daar is een blauwe loft. Een blauwe loft. Goeiedag. Mag je wat vragen, meneer? Ja? Want ik herken jou volgens mij wel, net. Ja, dat klopt. Ja, ik ga je laatste keer zien van me in de beurs vrouw, ken dat? Ja, dat klopt. Ja, dat was jij toch, ja? Ja, klopt. Hoi. Ja, hoi. Wat voor act heb je ook alweer? Ik heb daar gezongen en ook gedanst. Ja. En ja, ik denk dat sommigen mij misschien ook wel kennen van goede tijden, slechte tijden nu. Wat van? Van goede tijden. Oh, dat kijk, ja, sorry, dat kijk ik maar daar. Maar jij speelt in goede tijden? Ja, klopt. Mats Hansen. Oh, oké. Dan moet ik even gaan kijken, ja. Jij speelt als Mats Hansen? Ja, klolt. En wat is je rol dan? Ja, sorry, ik ken het niet zo goed, maar... Mijn rol? Momenteel ben ik af en toe bij Rick in huis. Rick is dan de man van Shanti natuurlijk. Rick, is dat de Ferry Samoji? Ja, klopt. Ja? En ik ben als dakloze begonnen in de serie. Ja. En ja, als je het verder wil weten, dan zou je verder moeten kijken naar de serie. Ja, jij weet natuurlijk al meer natuurlijk dan wat wij natuurlijk niet weten. Ik weet heel veel. En waar ben je nu onderweg aan toe dan? Moet je weer acteren? Ja, ik ga nu weer even naar school. Ik zit hier achter op school op de Neusvorm. Die drijft Artiest Theater. Dus ik ga weer lekker naar school, want ja, dat gaat ook gewoon door. Ja, veel succes met je rol. Heb je dan een grote rol? Hoe moet ik het zien? Ja, hè? Who knows? Wie weet. Ja, nou, leuk je gesproken te hebben. Succes. Ik ga eens even kijken. Succes met de vlog. Ja, dankjewel. Gaat wel lukken. Ja. Hey, hoi. Succes. Hoi. Hey, Marijn. Hoi. Goeiedag even. Hoe is het met jou? Goeiedag. Ja, gaan we goed. Ja. Ook een grote filmberoemdheid hier natuurlijk in de stad, hè? Ja, inmiddels wel, ja. Ja, het gaat wel goed, ja. Hoe gaat het met jouw kanaal? Ja, ik heb het nou wat rustig. Ik doe wel vrij veel streams. Een beetje corporate dingetjes af en toe, maar ook wel wat ledschermen en zo. Dus toch wel wat groter spectrum, zeg maar. Ja, wel wat grotere dingen. Ja, leuk man. Zeker, hartstikke leuk. Ja, hoi. Zullen we ook nog zeggen zo, Machine? Vermoord? Oh, Jerijn, verschrikkelijk, het wie weet. Oh jee, wat erg. En nou, Machine daar. Misschien dat ik het zo goed in beeld brengen kan. Machine, ik zal even wat ompassingen doen. Machine. Oh, wat mooi. Blauw. Geweldig. Maar goed, dan hier we dus in vregen hoe Pathé, maar ja, ik ken eigenlijk net heel veel zeggen, denk ik eigenlijk. Behalve dan dat je jongen de film Hardcore Never Dies, die zul je draaien. En ik ga ook wat zei je? Ga je die streng hennen? Nee, Hardcore Never Dies? Nee, Ampie Maat mis zonder hennen, maar ik wil er ook wel hennen. Ik geef er nou hennen. Wie gaan er wel hennen? Maar ik geef er nou hennen? Ja. Maar hoe heb je in die film dan? Let? 20 voor. 20 voor? 20 voor 4. Fjouwen. Ja. En je gaat dus even naar Hardcore Never Dies? Ja. Maar hoe oud ben je? Zandje. Maar hardcore, dat is een beetje wat oudere muziekgenre, zou ik zeggen. Maar het leeft nog steeds? Het leeft, altijd, hè? Ja, hè? Ja. Nou, die film heet ik Hardcore Never Dies natuurlijk. Dus, Daarom. Hey jongens, veel plezier, heb je de film? Hoi. Tieren dank voor het zien naar deze video van de Friese Vlogger. Vond je het leuk, doe dan toen omheen. Was meer zien, abonneer je de Friese Vlogger. En ja, was dus de nijste video's als het eerste zien. Dan was het lid worden van de Friese Vlogger. En ja, was me op andere manier een stiepje. Ja, jou dan een heel mooie reactie, een super reactie of zo, dan, ja, daar word ik heel blij van. Goed, Jen. Hoi. Geweldig.